Gooi die doeken. Gooi die doeken. Oh! Leuk dat jullie kijken naar een nieuwe aflevering van de Grote Spelshow. En vandaag ben ik met Stefan de Vries. Yes, en dit is de Grote Spelshow. De show waarin kids in teams met hun broers, zussen, vaders, mails de strijd tegen elkaar aangaan met Ravensburgerspel. En na elke aflevering hebben twee winnaars. Een winnaar van het bordspel en een winnaar uit het speelveld, zoals hier. En als je winnaars hebt, heb je natuurlijk ook verliezers. En de verliezers, Stefan, die gaan onder de slijmdouche. Nou goed, laten we snel naar de lounge gaan, want als het goed is zitten er al twee kinderen klaar, dus we gaan er nu heen. Ik zit hier naast twee toppers, namelijk Troy en Lucie. En ik moet beginnen, ik vind Troy echt een hele coole naam. Stel je voor, hoe oud ben je en wie heb je meegenomen? Ik ben 10. Ik heb mijn moeder Martine meegenomen. En is je moeder goed in spelletjes? Heb je haar om een reden meegenomen? Of denk je van, ik... Nou, zij kwam met het idee om hierheen te gaan. Eigenlijk wilden ze zelf gewoon die spelletjes hebben. Ja. En jij, Lucie, hoe oud ben jij? Ik ben 9. Ik heb mijn vader meegenomen, Theo, omdat hij supersterk is. Maar ja, we weten natuurlijk nog niet wat we gaan doen. Dus misschien heeft hij wel heel veel hersenen nodig. Is je vader een beetje slim? Nee. Maar goed, voordat we gaan beginnen gaan we bepalen welk spel we vandaag gaan spelen. En de speelgoedmeneer gaat vertellen welke twee spellen wij in de aanbieding hebben. De speelgoedmeneer, brand los! Oké, guys. Voor deze aflevering hebben we de keuze uit de volgende spellen. Namelijk de 3D-puzzel, een hele gave puzzel, of de Upside Down Challenge. Nou, eens even kijken of die werkt. Wow, zo niet normaal zeg. Welke keuze wordt het? Oké, dat zijn wel twee hele leuke spellen, moet ik zeggen, toch Steve? Ja, dat is wel echt kicken. Ja, dat is kicken. Maar goed, wij mogen niet bepalen, dus jullie gaan vandaag bepalen welk spel wij gaan spelen. En ik ga aftellen van 3 naar 0 en dan roepen jullie heel hard de naam van het spel die jullie willen gaan spelen vandaag. 3, 2, 1... Upside Down Challenge! Oké. Duidelijk. Hebben we er een beetje zin in vandaag? Ja. En ik heb nog een hele leuke verrassing, namelijk, kijk, als wij natuurlijk een spelletje spelen, komt er een winnaar uit. En een winnaar mag natuurlijk niet met lege handen naar huis gaan. Dus Stefan, wat krijgt de winnaar? De winnaar krijgt... Wow! Een heel spellenpakket van Ravensburger. Ja, ik wil hem ook winnen, maar goed, wij maken helaas niet kans. Great. Hebben we er een beetje zin in? Ja. Zullen we naar het speelveld? Ja! Nou, let's go dan! Daar gaan we. Wow! Zet het licht maar aan! Pats! Oh jongens, kijk eens eventjes. Hier gaan wij het spelletje spelen straks. En kijk eens wie daar zit. Dat is speelgoedmeneer. En speelgoedmeneer is vandaag onze scheidsrechter om ervoor te zorgen dat alles perfect gaat. Maar hij gaat ook eventjes heel duidelijk de spelregels uitleggen. Dus speelgoedmeneer, brand los! Oké, guys. Om de beurt pakken jullie straks een kaart. Voor een actiekaart krijg je 20 seconden. En voor een tekenkaart 40 seconden. Raad je het binnen die tijd, krijg je ook nog een muntje. Vervolgens mag de ouder binnen 30 seconden zoveel mogelijk balletjes in zijn bak gooien. Maar let op, raad je nou niet binnen de tijd, dan mogen jullie de ouder die aan het gooien is saboteren. Deze bril moeten we dus gebruiken bij of het tekenen of de acties. Juist, ja. Maar met deze bril zie je alles... met deze bril zie je alles onder zijn boven, dus vandaar Upside Down Challenge. Er is nog een plot twist, een verrassing, want wij gaan voor het eerst gewoon een keer meespelen met jullie, dus we gaan teams creëren. Yes. Hey, is dat even leuk? Ik ga bij Troy. Wij hebben allebei bruin haar. Oké, nou ik ben daarmee eens. Met Lucie, dus dat is mooi. Wij kunnen dit. Team geel en blond. Ja. Voordat we gaan beginnen, moeten we wel bepalen wie er mag beginnen. Dus, hoe gaan we dat doen? Steenpapier op je schaar? Ja, of wij beginnen nee, gewoon. Nee, dat is niet de bedoeling. Ga maar, jullie mogen steenpapier op je schaar spelen. Eén keer. Oké. Oh, yeah. Oké. Maakt niet uit. Nice. Wij gaan alsnog gewoon winnen. De ouders zitten al klaar ook. Hebben jullie er zin in? Absoluut. Ja. Stefan, jij mag beginnen, maar je moet naast mij komen staan. Want jij mag natuurlijk niet zien wat voor kaartje zij moet, bijvoorbeeld, moet tekenen of zo. Nee, dat snap ik. Daar kom ik bij. Dus Lucie, pak maar een kaart. Ik heb een tekenkaart. Oké. Jij hebt een tekenkaart.
Oké, Lucie, jij mag dus gaan tekenen, maar je moet natuurlijk wel de upside-down bril op. Steve, pak jij maar een papiertje en de stift. Ik leg hier deze neer en je hebt hier de stift. Kan je deze openmaken, denk je zelf? Zie je wel wat überhaupt, Lissie? Ja. Oké, ga maar aftellen. 3, 2, 1, starttijd. Is het een kerstboom? Ja. Nee. Hoe ja, kan het nou? Ja, ik zag het. Ja hoor. Oké. Netjes. Team Geel. Maar we hebben heel goed getekend. Je dochter heeft het waargemaakt, maar nu moet jij het ook nog waarmaken. Ik ga mijn best doen. Dan mag je gaan staan. Ik ga het besturen. En we gaan hem wel aanmoedigen, hè? Ja. Niet high speed, hè? Gewoon even rustig even laten warm draaien. Laten we rustig beginnen op standje 100. Ready? 3, 2, 1, go! Oké, kom op vaders. Eén bal tegelijk. Je kan het, papa. Yes! Dat is één. Oké. Goed zo. 3. Hup. 2. En stop de tijd! Zijn er balletjes ingegaan? Jazeker, 3 stuks. Mooi begin. En wel even opgelet, 1 bal tegelijk. Hè? Ik zag vader even 2 ballen tegelijk gooien. 1 bal tegelijk alsjeblieft. Dat is niet de bedoeling. Ah, maar die gingen er allebei niet in, dus dat maakt niet uit. Oké, Troy. Jij mag een kaart pakken. Niet kijken? Ik keek niet. Het is een actiekaart. Oké. Jij gaat koek happen. Dus zet hem maar op. Dan gaan wij hierheen lopen. En moet je eens even kijken wat een mooie stok je er hebt met een koekje eraan. En het is pas klaar als de hele koek in de mond is. Binnen de tijd, 20 seconden. 3, 2, 1, go! Start! Kom op. Kouwe, Troy. Pak hem! Oh, 3, 2, 1, Tijd op! Nee! Oké, dat betekent dus dat moeder blauw moet gaan staan en Lucie, jij mag naar die groene bak gaan lopen. En jij mag natte doeken op moeder blauw gaan gooien, terwijl zij ballen in de bak probeert te gooien. Oké, gaan we beginnen? In 3, 2, 1, start! Kom, gooi het! Uh-oh. Gooi die doeken! Oh, ze gooien er wel één in! Er ging er wel één in! 5! Herstellen! 3, 2, 1! Ja, net binnen de tijd! 3! 3? 3! Het staat gelijk! High five! Wil jij nou ook de Upside Down Challenge spelen? Ga dan naar je favoriete speelgoedwinkel en haal hem in huis. Want Stefan, Upside Down Challenge is gewoon... hartstikke cool! Goed, het is weer de beurt aan Team Geel. Begin maar. Is het een kat? Nee. Is het een muis? Nee. Is het een varken? Nee. Stop! Wow. Hup, papa. Kom op, seconde, nog 10 seconden. Oh, op de kuit. Ballonnen, lek prikken. We moeten hierheen. Nee, Troy? Nee? Ja, hier. Oké, 3. Nee, grapje. Ga zo staan. Hier zijn de ballonnen. Zie je de ballonnen? In 3. 2, 1, go! Oh my god! Nee! Ja! Team Blauw, ook een fiche. Oh! Hey! 1, stop de tijd! Ja! Oh! Ja! 2, 1, let's go, vader! Springen! Goed zo! Oh! Lekker! Denk alleen maar aan de bal! Ja, oké, hoger springen, papa! Oh! Jezus! Oh, dit is een doel. Dit is wel echt top voor Vincent, overigens. Ja, dit is wel echt iets voor jou. Dit is leuk, want weet je wat wij gaan doen, Troy? Nee. Ja, kijk, jij gaat die bril opzetten. Jij moet vervolgens lippenstift op mijn lippen smeren. En jij hebt pas gewonnen als ik een... allebei de lippen, zeg maar, gevuld zijn met lippenstift. Dit wordt lachen. Maat, ik zit bij jou in het team. Dat hij... Hier, pak maar. Zijn we ready? Dan komt hij. In 3, 2, 1, go! Oh, dit ziet er wel top uit, hoor, moet ik zeggen. Oh, dit is mooi. Oh, nog 3 seconden. 2, 1, 0!
We moeten even naar een speelgoed, meneer. Prachtig. Super goed gedaan, guys. Echt? Is het gelukt? Nou, dat dan weer niet. We hebben een fiche verdiend, maat. Lekker bezig. Heb je dit vaker gedaan, of niet? Nee. Heb jij een vriendinnetje? Nee. Stop de tijd! Hoeveel ging je erin? 8 stuks. 8 stuks? Had jij dat ook geteld? Ja. Ja, hè? 8! Yes! Op het speelveld heeft team blauw hoeveel ballen? 20. 20. En team geel? 15. Oké. Okay. Met een groot verschil is mama blauw de winnaar. Dat betekent dat vader geel standaard onder de stijndoel staat. Dus mama blauw gefeliciteerd en papa geel helaas, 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 helaas. Maar hier is het nog steeds niet uitgespeeld, want het staat gelijk. En ik heb net iets leuks bedacht. Weet je wat we gaan doen? We gaan een echte grand finale doen. Jullie mogen proberen om binnen 30 seconden zoveel mogelijk ballen in de kliko te gooien. En degene met de meeste ballen, die... wint. Wint, denk ik, hè? Wint. Ja. Vincent, even een vraag. Zijn de kliko's leeg en de ballen eerlijk verdeeld? Ja, dat moet wel gebeuren. Ja, zeker. Troy, ben je er klaar voor? Ja. Lucy, ben je er klaar voor? Ja. De grote finale gaat beginnen in 3, 2, 1, start de tijd. Je moet hem wel loslaten. Afgelopen, klaar. Oké. Okay. Jongens, kom er anders eventjes bij. Lucy, jij had er 2. En Troy, jij had er 5. Dus Troy is de winnaar van de Bordspel. Gefeliciteerd, Troy. Maar dat betekent wel, Lucy, helaas, jij hebt verloren. Oh, en Troy. Je kan ook zeggen van, hey, ik ga sportief doen en ik ga er ook onder. Of zeg je van, dat doe ik niet. Ik heb laatst zelf slijm gemaakt. Ik ben daar al nat. Vies van geworden, dus dan kan dit er ook nog wel bij. Dit kan er nog wel bij! Oké, oké, oké. Troy gaat er ook onder. Let's go, Troy, let's go! En mama dan? En mama? Ja, tuurlijk! Mama blauw gaat er ook onder! We gaan er weer 4 mensen onder de slijmdouche. Wat leuk, alweer! Wat leuk! Oké, goed, we gaan ons klaarmaken en we gaan richting de slijmdouche. We staan nu bij de slijmdouche en we hebben natuurlijk de winnaars van team blauw en de verliezers van team geel. Maar de winnaars die waren zo sportief om te zeggen, weet je wat, wij gaan ook gewoon lekker mee. Chapeau. Maar, Steve, had jij zelf gezien wat de winnaar heeft gewonnen? Namelijk... Ta-ta-ta! Een spullenpakket van Ravensburger. Troy, gefeliciteerd! Ah, dat is wel vet, hoor. Leuk, hè? Maar we gaan hem niet aan je geven, want het zou een beetje, dan zou het helemaal vies en zo. Dat... Ja, dat wil je niet. Dat wil je niet. Oké. Doe even rustig. Zijn jullie er klaar voor? Ik word helemaal gek. 3! 2,5! 2, 1. Ja, wat hij moet. Oh! Je moet pompen! Ja! Oh! Wat een slijm! Nee, dit is goed voor je hoofd, wordt het glad. Oh, ja, dat is mooi, dat is mooi. Nou, Troy, wat we net ook al zeiden, gefeliciteerd. Jij hebt een heel spellenpakket gewonnen van Ravensburger. En vond je dit nou weer een leuke aflevering? Laat het dan eventjes weten in de reacties. Vergeet natuurlijk niet te abonneren en dan spreken jullie later. Doei doei!